boeken. Ik ga Ikea? hekel aan boeken. Nee, Ikea. Ikea, ik weet eerst weer Ikea weg. Dan ga ik een kastkast. Waar is het boek? Nee, ik ga een kastkast. Ik vind die boeken helemaal niks. Nee, maar ik heb toch een boek? Ikea, oh dit wordt een boek. Ik ben wel wat jacht op het boek. Dat lijkt best wel, joh. Kuifje. Kies kuifje, wat is het een boek? Ja, ga ik zo aan je even. Wat doe je dan in het vlieg? Ja, kufje. Nee, weet ik niet. Geen idee.